doe de groeten aan Frans Bauer. Ik ben Noah en ik kom uit Amersfoort. En ik doe goed aan mijn vader, mijn moeder, mijn broer en mezelf. Ik doe de groeten aan papa en mama. Ik doe de groeten aan mijn zusje. Ik doe de groeten aan broers. Ik doe de groeten aan papa en mama. Ik doe de groeten aan oma en oma en omi. Ik ben Jessica en ik woon in Langerak en de groeten geef ik aan mijn oma. Ik doe de groeten aan mijn moeder. Ik ben Samuel Stengs, ik wil de groeten doen aan mijn oma. Ik ben Sydney Stengs, ik kom uit Beverwijk en ik wil de groetjes doen aan mijn oma. Ik ben Reno Klepper en ik wil de groeten doen aan mijn oma en mijn opa. Ik ben Remco Wouter. en wij willen de groeten doen aan pa en oma en opa en oma.